Ja, dit monument is eigenlijk als een nagedachtenis van de oorlogsslachtoffers uit Driezem en Waterswoord. Nou, dat staat hier nu al jaren en elke jaar 4 maai dan bedenken we de slachtoffers en natuurlijk alle slachtoffers van oorlog en geweld in de hele wereld. Nou, ja, die staat elk symbool van een slachtoffer uit de dorpen. Onder andere is daar een steen van mijn omkebie, een broer van uw zijde. En als ik dan denk aan de bevrijding, waar de burgemeester een oproep doet om op 14 april de vlag uit te steken, dan denk ik altijd aan uw beppe. Hoe zo die de bevrijding viert had. Want ja, 2 jaar daarvoor kreeg ze bericht dat haar zoon op zee omgekomen is. En ja, die had nooit een lichaam voelen, nooit iemand te hoofd brengen kent. En mijn heid had ons verteld dat thuis kwam de deur net op slot. Ze houden altijd nog de hoop dat haar zoon op een of ander moment nog eens weer ze op een stoep staan. En die kon net voor de tegen de deur staan natuurlijk. Dus de bevrijding is wel heel dubbel. Natuurlijk maar we dat vieren en dat is echt belangrijk. En feest had de burgemeester ook al jet erbij. En een feest is echt een goede remedie tegen hoe alle verdriet dat mensen gaan hebben. Maar ja, deze huishoudingen, ja, die zullen op een hele andere wijze de bevrijding viert hebben dan ja, het gros van de mensen hier in de gemeente. Goed, beste mensen, het is 14 april is het 74 jaar dat de gemeente Dantemdeel bevrijd is van de Duitse oorheersing. Een bijzonder moment, 74 jaar 74 jaar vrede en vrijheid. En dat is toch wel heel bijzonder. We zien om ons heen, als we de televisie en de kranten hier hebben, hoeveel oorlogen er binnen wereldwijd. En dat is 4 fut, maar het kan soms ook heel dichtbij komen. En daarom, beste mensen, Litwino, ter ere van deze dag en zien dat die wijs binnen, maar die vrede en vrijheid in het democratische bestel waar we leven, dat we dat waarderen en dat we er blij mee binnen, steek alle hier je vlaggen uit als teken van dankbaarheid voor deze vrede en vrijheid. En we hopen alle hier dat het krek zo'n mooie dag wordt als juwet. En ondanks met al de beperkingen die er binnen, laten we er toch met elkaar een lieds feestje van maken. Want feestvieren, beste mensen, is en bloot ik altijd belangrijk. Ik met name toch in deze wat moeilijke tijd, waar ik bij een heel soort mensen verdriet is. Maar die vrede en die vrijheid is gerust te goed. Laten we dat alsjeblieft koesteren en als teken daarvan al hier de vlaggen uitsteken. Ik doe het ik, we doen het ik bij het gemeentehuis en ik hoop dat ik rekening mee heb. Dankjewel.